is woensdag over december de dag dat er een protte opscore is. Want er wordt zijn dat er bij de WK-lotting fraudeerd wezen zoeken. Bij het eetmaatje van de baltjes ging de behandeling van deze beste man wel heel erg vaak onder de tafel. Er opscore in Zuid-Afrika, want het doet blijken dat de doventolk bij de betinking van Mandela hier ook geen gebarentaal ken. En het is de dag dat deze tweet net verstuurd is. Goeien en welkom bij Bient. Aanstaan praat ik met vaste gast Margrethe Graaf over een nieuw experiment in Drachten. Een zorgcentrum dat er heel op jochten is om ouderen te helpen om zoen en vitaal te blijven. Anneke Gaastra van het Katholiek Ouderenboen hier daar ook al zo'n uittocht. Toen ik werkte, toen dacht ik van nou, eigenlijk moest er zoiets eens komen. Werd alles op één en dezelfde plak te hellen weer voor die ouderen. Want heel vaak, de meesten hebben net zo volle energie meer. En als ze iets boodschap gedaan moeten, dan is het vaak al bezwierlijk. En hier is mooi alles op één gebied. Ja, als het om hun gezondheid gaat. Je kan je gehoorapparaties krijgen, ze kan je naar de fysiotherapie. Ze kan je gezond eten halen, ze kan je komen te eten. Ze kan je met hun familie komen te eten. Hier is zo volle wat het toegankelijk maakt om hier eens even binnen te wippen en eens eventjes gezellig te zitten. Nog 3 weken en dan is het oud en nieuw. En voor de meesten in Raart zal dat nevens mij ook wel een hele vreemde aparte joen worden. Het is dan een Iervelien dat door een bizar ongeluk haar een vrouw op de kop kwam te staan. Een auto zegt het vreugdevuur te let en riet op een groep meesten in die het op de trog in de dik stien te sjen. Een ongeluk, dat werkt de conclusie van het Iepenbier ministerie. Het had een dreiging hier west, want in een Lietsdorp met 230 inwoners ben je of verwoenen, of je haar helpen, of je kinderslachtoffers en haar familie goed. Blutsenen hebben we het over de kracht van het dorp, maar ook over hoe de mensen nog altijd een herstellen moeten. Ik verleid van dit hier aan te sluiten. Maar van een hele protte meisje wel in januari wijzen. Je had van mezelf weg. En toen doen we het in één keer een ongemak vanuit het niks. Ik stie relatief varon uit de richting waar die autowijk kwam. Dus wie ik relatief als eerst aan de beurt. Het moment zelf weet ik nou exact. Dat ik zie nou de kleur en dat ik dacht van dat ik op wat opwipte van op een linkervoet. En toen dacht ik van nou komt het eruit, maar dat weet ik helemaal net. Dat zo scherp weet ik dat nou in die fractie. Ik ben naar thuis. Dat mijn ouders tol wat heel wingen, wie ik nog gewoon thuis. En ja, dus zie je wel wat ik denk van nou, maar die kant ik uit. Ik ga even bij het vuur gaan en bij het vuurwerk. Ja, toen werd het vuurwerk ook al aan de gang en ben ik wat miserig waar. Nou ja, ik denk nou. Ja, ik hoef er net meer heen, zo is het een beetje gang. Dus, Ik ben hier net heel 4 jaar bij en wij zitten bij familie het Artenij uit. En die mensen wij op een romte. En wij zeggen een streek om blauwe zwaailachten in de lucht. Dus nou, het kon net oors dat we wat heel slims bad. Ik ga achterna, dat heb ik voor net in de gaten, maar ik ben een beetje met de holopadiek stuiteren. En hersenkneuzing is er constateerd. Jo, heb ik hulp verleend? Of coördineerd? Hoe maak ik het zien? Ja, coördineerde ben heel protte mensen hadden hulp verleend. En dan ben je al hier mensen vanuit het niks die het van alles die in had. En ja, dat is gewoon fantastisch. Dat die mensen dat denk ik voor het oppakken. Dan ben ik gewoon een heel hoekjes kwijt. Denk van nou, voor het besef had dat misschien een traagje 10 oren door, maar wil staat er 2 hele oren weer. Dan is het dan een behoorlijk stukje.
De oren dags waar ik bellen terug de directeur van deze squalle. En die zei, Jeltje, kunst helpen, want nou, dit en dit is er aan de hand. Op die dag weer het nog vakantie en we hebben nog een aantal dagen vakantie. Maar daar moest wel aan denken van hoe doen wij dit? Hoe vangen we de benen op squallen? Hoe doen we het met de leerkrachten? Nou, daar moest wat bedenken om dat een beetje goed varkens te krijgen. Ik ben een zondje dagen weer op werk en doe zoek daar gewoon wel bij wat beginnen, maar dan ben ik hier heel gauw weer thuis. Maar wat voor klachten? Maar de klachten dat ik dingen, dat ik daar jongens zeg en ik zeg naar een kamer en dan wist ook camera woord om. Dus wat mijn eigen zeggen, dat kon mijn kopjes uit net verwerken. Als ben blokkeerd worden door rare gedachten of dingen komen weer, dan moet dat even een plakje hebben. Dus we hebben toch dat ze daar wolkjes voor invullen kennen. Dus als hun iets dwars zit, moeten ze dat opschrijven. Dat moeten ze in een prop verwerken en dat moeten ze in een bak gooien. Zodat ze het even kwijt binnen. Nou, die bak die hebben ze onder de been begroeven en die zie je planten aan. Nou, we hebben een stukje aandacht voor het negatieve, maar we hebben ook een stukje voor het positieve. We hebben een wensboom in squallen zet en in die boom kunnen alle bijen hun wens ophangen. Wat wien dan de wensken? Dat wie prachtig. Gewoon bijen die wensken dat het nooit gebeurt, dat dit maar nooit gebeurt wijze zo. Gewoon bijen die wensken een monstertruc, heel praktisch. Hè? Die wensken iets van Waterswoord. Nou, dat is dan ook weer prachtig. Ja, en hele grote serieuze wensken van ik hoop dat het goed gaat met de slachtoffers. En nou, toen werd ik al duidelijk dat er een overledene was. Ik wens de familie heel veel sterkte. Dus juist de prachtigste dingen in zijn been. Er zijn mensen die pakken er dan wel wat mee om en die vallen meer aan de oren. Nou ja, er zijn ook steeds wat ondernemers die ben gewoon raken. Die proberen nou ook hun bedrijf wel weer op orde te krijgen. En dat gaat verder ook wel goed. Maar ja, die hebben het zwaar voor hun inkomen van hoe nou weer verder. En ja, dan ben ik mensen, ja, die had eigenlijk nog wel wat klachten. Het is lichamelijke klachten, maar ik wel geestelijke klachten zelf. En dan ben ik mensen die hadden Engels jongen en die pakken daar in Holland nog wel mee om. Of dat komt naakt weer om. Die verwonings die ben er heel tijd. En er ben aardig wat mensen die ik onjongen heb van nou, men, de boetenvrouw die mij daar gerust wil weten van hoe dat nog is. Dat mensen daar gewoon psychisch naar mee zitten, lichamelijk naar mee zitten. En dat er nog net zo volle ben die weer 100 punten binnen. Hoe is dat voor jou? Ik ben nog net 100 punten, zeg ik wil nooit worden, maar nee. Maar nee, ik ben mooi erbij, dat zou maar zeggen. Nou, we zijn nu een tijd verder. Ik denk, het gaat best wel heel goed met de been. Maar zo nou en dan ben er even voorvallen. Als ze hun even vreselijk stompen of ze doen hun even heel erg zeer, dan kunnen ze daar even heel erg om goelen. Maar dan goelen ze haast nog even te vol en dan denk je van, oh ja, maar daar zit ik nog even een orenlading achter. Dat is helemaal niet slim, jij het ik bij het verwerken. Mag ik vragen, als je weer volledig aan het werk binnen? Ja, mij wil vragen. En wat is het antwoord? Het antwoord is nee, ik ben net volledig aan het werk. Op stuit ben ik 4 woorden aan het werk. En dat het gewoon te krijgen nog maar. En dat gewoon hier mij te krijgen, ja. Het woord geven. Ja. School en het gaat van het werk. Het is net zo dat het dwarsbelang het organiseert ik net zo'n vuur. Het uit traditie ontstaat dat en dan plaats dan ieder alle keer een ieder vuur. Hallo. Ja, mag dat wel zijn. Wij hopen dat het snel 1 januari is. Dat zal ik het gevoel in het dorp wijzen. Maar dan beginnen we aan een hopelijk voor Eltsenien en zeker ook voor Raad aan een mooi nieuwjaar. Dank u wel. Wij willen, en vandaar die ontheffing, 1 of meer mensen die zich verantwoordelijk voelen en ik verantwoordelijk binnen, omdat ze die onvraag doggen. We maken het echt niet gerutter dan nodig is. En dat hebben we ook vanmiddag van ons zijn. We maken het niet zeggen van dit kind dus nooit meer. Maar vanzelfs, Elsenien is wel wat alerter. Maar zonder dan nog mensen die erin stappen willen? Ik moet er dan persoonlijk net aan denken, want dan denk ik, dan neem je wel een heel groot verantwoordelijkheid op je. Ja, maar dat komt nou, ja.
En takelijk zijn wij als gemeente een dorp dat goede feesten organiseren kan, en daar ook vergunningen voor onvregt. Dat moet ik verantwoordelijk wezen willen voor zo'n vuur. In het begin is er wel een vraag gesteld voor de gemeente er verantwoordelijk voor waren. Dat vond ik wel een aparte gedachte, maar dat hindert verder niet. De gedachte mij op een gegeven moment thuis stellen en waarom. Ik gelijk al van ja, we moeten de schuldvraag daar lezen. Daar is men in Nederland wel aardig goed in. Wil staat hier helemaal net een schuldvraag wie. Er is net iemand die hier wat opzettelijk of bewust dingen had. Alleen het is wel een ongemak geweest. Het is nou wel zo dat mensen zich veel meer bewust zijn van gevaren. En dus, nou ja, verder, ja, de saamhorigheid in het dorp ook, het had de saamhorigheid in het dorp ook wel verstevigen, is onze indruk. Dat wordt toch een aparte waardij. En nou ja, wij gaan dat misschien al gaan we dat beleven. En dat houdt in dat we weer een groot vuurwerk hebben. En het houdt in dat er ruimte is van mensen om een jaar te bedenken. En om het al 13 jaar aan te sluiten. En daar is ik verleid van 13 jaar aan te sluiten. Maar van een hele protte mensen wel in januari wijzen. Je had van mezelf weg. Alleen is dat 4 daar maar weg doorheen. En dat in januari is, dan gaan we niet dwarsvoets misschien al. En dan denken we naar hierin. Ja, iets heel oors nou. Want muziek uit een oorheiteloon brengt dus deze keer naar Vietnam. Hien Pham wen het als 6 jaar in snits, maar daarvoor liet ze wel al haar familie achter in Vietnam. Ze misten ze nou en dan oegrieselijk en het jongen van verskes in haar eigen memmetaal helpt haar er in die periode terug in. Hallo, ik ben Hien. Ik kom uit Vietnam. En ik woon nu 6,5 jaar in Nederland. Ik ben getrouwd met een Sneker. Ik woon in Snee uiteraard. Wij hebben een zoon en die is bijna 15 maanden oud. Ik breng jullie nu naar binnen om een paar Vietnamese liedjes te horen. Waar zingt ze nou over? Ze zingen nu over haar oma. Het oma oud wordt en gaat over vroeger wat ze heeft gedaan met haar oma. Daar word ik gewoon rustig van en gewoon een warm gevoel van binnen. Dat je denkt, oh ja, over Vietnam. Ja, het lijkt net alsof dat ik in Vietnam zit. Ja. Muziek betekent voor mij de blijheid. Een stukje van, daar word ik vrolijk van een stukje van heimwee. En ook van de contacten door de muziek. Bijvoorbeeld, ik laat nu gewoon Vietnamese muziek aan mijn zoontje horen, luisteren. En daardoor leert hij de taal ook. Ja, ciao. Nou, zullen we van je zingen? Mèo con ra ngoài nước, bàn chân nó vuốt vuốt, có mấy sợi đau cước. Mèo vào bên bếp cho, mèo con ra ngoài rửa mặt, vì sợ đau mắt, không ai dám đến gần mèo. Đêm đêm trôi từng tháng năm, lớn lên cách xa cho lòng nhớ nghe xiết cha buồn. Hoa lại ngát hương sông nhà tôi đầy ánh trăng. Sao ơi vũ cao cho hồn theo gió lao xao. Als ik alleen maar Vietnamese muziek hoort of luister, dan word ik al blij. Ik hou van gewoon lekker rustige muziek. Vooral Vietnamese muziek. En met vooral woorden dat er heel veel betekent. Heel veel liefde in dat liedje betekent, zeg maar. Er iets met liefde mee te maken heeft,
Dan luister ik meestal. Hier, openen. Openen. Mop. Hai. Bah. Dat is 1, 2, 3. Op staat. Mop. Toen ik hier kwam had ik heel veel heimwee. Maar nu heb ik wel veel minder. En sinds dat mijn zoon werd geboren, wordt nog minder. Omdat ik helemaal gelukkig en blij van word door mijn zoon. Zoenmaat, dit hier is er in Drachten een van Nederland uniek zoencentrum dat er heel op jochten is om ouderen te helpen bij het zoen en vitaal ouder worden. Vooral nu de oorhiet hem hield iets meer waarom loekt en de zoens zwaar onbetaalbedriegen te worden, liep dit initiatief een gouden greep. Had mensen langer sterk en vitaal blijven, kunnen ze ook langer haarzelfs redden en maakt ze vaak minder gebruik van dure zorg. Het gaat wel. Het gaat wel? Ja. Net heel erg enthousiast. Nee? Je bent jong, je bent nooit oud mee. Ja. Het is een soort met winkelplein, sanerium betekent. Ja, het is het winkelplein van Zoenens. En met de supermarkt en de kapper en Medipoint en de kledingwinkel. Dat is gewoon een hartstikke leuke club mee in Wander. Maar is het alleen van mensen niet hier in het, wat is het hier, een verpleeghuis of een bejaardenhuis? Wat is hier zit een verpleeghuis boven, maar die had meerdere takken. Er zit een reactivering, de kerst hierheen voor, als het thuis niet meer helemaal van aan de kraaien kerst in het ziekenhuis best goed voor, dan kerst hier ook een paar weken terug. Maar het is ook de bedoeling dat het voor de mensen van Boet nou een onderkomen is, waar ze terug te kennen voor de boodschappen en de dingen die het kraaien binnen. We gingen normaal altijd vaak bij de HEMA. Maar er is gigantisch druk. Hier zit je lekker op je gemak. En als zou drukker zijn, dan valt het nog niet op. Iedereen komt hier. Ik bedoel, wij zien het nou net als een verpleegtehuis. Maar dat is het uiteindelijk natuurlijk wel. En dat is een heel laagdrempelig iets worden nou. Hè? En ja, we komen hier nou te ontbijten. Je komt hier in het winkelplein. Je spreekt de mensen even om. En ik bedoel, voor die mensen is dit een stukje sociale beleving dat dit zou worden is. Maar maak je verder gebruik van dingen die hier onbeen worden? Nee, jij vindt niks. Nee? Nee, net voor, ja, je houdt wat, maar net voor mij. Wat zou je graag hebben? Voetballen. Wat? Voetballen. Voetballen? Een voetbalveldje voor? Nee, van de anderen. Ja, maar er is zin meer voor mij, maar zien. Als je de troep mee moet doen. Ja, nog maar draaien, jongen. Ja, dat wil net. Wij verkepen geen E-nummers. We verkepen geen gif, om het maar heel plat te zeggen. Heel vaak valt het woord biologisch, maar het is gewoon eerlijk. Het is gewoon een eerlijke product. Een rookhak heb je hier ook net leuk. Nee. Dat meent je. Waarom je net roken? Nee. Je moet het verplicht moeten doorsteken. Ja. Dat weer. Maar de bedoeling is dat je meer gezond oud wordt, maar dat... Zeker, ja. Maar ik ben net ouder. Nee? Ja, nee. Bekend. Hoezo net? Ben je het roken en heel prettig. Oké. Zoals? Nou, net roken. Ik bedoel maar, de manier wat ik goed vind. Oké, je wil graag meer roken? Ja, nou, meer, maar een rookzakje. Ja, hier een rookzakje. En dan ben ik kookcursussen. Wat is je gedaan? Ik ben naar Noord-Eef. Man. Scheuwen ze alles in, achter zijn kookcursus. Skutjassen, dat doen jullie even denken? Klaarwerzen. Klaarwerjassen, oké. Dat ben alles, klaarwerzen. Dat is het mooiste. Maar één keer, maar helemaal van 2 jaar. Wat is al jong, maar ze kennen het, zie je dat. En ik zal je verder praten met Margrethe Graaf. Margrethe, welkom. Ja, dit Nije Zoencentrum, is dat nou echt het ei van Columbus?
Ja, het is in elk geval een mooi initiatief om mensen te stiepjen om zoen en vitaal ouder te worden. En om ook een soort bruggen te slaan tussen wat er in het ziekenhuis baart en bij de huisdokter. Er zit ook een heel part van mogelijkheden voor de huisdokter in om daar wat ingrepen te doen. Dus dat is een heel mooie combinatie. Ja, maar er is een eerste lijn en een tweede lijn, hè? Zo zie je hem er toch? Ja, de eerste lijn is dan de huisdokter, ja. De tweede lijn is het ziekenhuis en dit is zeg maar de anderhalve zorg. Ja, zo zou het nemen kunnen. Ik vind anderhalve lijnscentrum, zo wordt het was neemt. Ik vind dat helemaal niks. Ik denk van neem het iets van zoens of gezondheidscentrum, dat zou volle beter passen dan als de huisdokter, ziekenhuis, zoencentrum en kleerbist. Ja, maar wat voor ingrepen zoen ze hier dan bijvoorbeeld van kennen? De lietse chirurgische ingrepen nemen ze dat dan. En ja, ik kies op termijn denken aan alles wat net met verdoving hoeds is, maar of algehele verdoving. Het voorthellen van stukjes weefsel die te onderzocht worden moeten. Of misschien gipsen of bloedprikken. Dat soort dingen in het ziekenhuis wel uit. Ja, en er zit werkelijk van alles in. Hè? Want ik heb even opgezocht, een kapper, kleerwinkels, een restaurant met streekproducten, yoga, er zit zelfs een internetcafé zit er dan in. Ja. En zou dit nou echt opsmieten dat mensen langer zelfstandig wijn blijven kunnen? Ja, want alle ingrediënten zitten maar binnen er om vitaal te blijven. Het is toch wel duidelijk nou dat bewegen, echte voeding en stressmanagement, het yoga ook zelfs, dat werkt om zoen te blijven. En dat geldt ook voor iedereen. En hoe langer dat ze in beweging blijven, bijvoorbeeld de spieren, de gewrichten blijven sterker. De kunnen val langer uitstellen, want een val is vaak, als mensen vallen, dat is vaak het punt dat ze het huis uitmatten. Dus ze kunnen toch wel aan de andere kant zo'n ik deze kinderen van, nou zit alles bij elkaar. Als je ergens als het verspreid is hoe de provincie zegt, maar ja, dan komen ze ook wel weer in beweging. Ja, daar zullen ze net overal heen rennen. Nou, dus, dan pakken ze de auto. Ja, precies. Dat smiet net op. Ja, en Margreet, dit project is dus nou in Drachten. Als dit nou slaagt, hè, deze proef, het is een proef. Waar komt het dan verder? Nou ja, het is financierd terug de Friesland Zorgverzekeraar. En wij hopen als patiëntenbeweging, zeg maar, dat het op meer plakken komt. En dat het net weer in Drachten, omdat er weer in opstaat die zei van ik wil extra zo'n centrum, maar dat er echt toen uitdacht wordt van waar moeten ze dan komen. Ja, Drachten is nog redelijk grut, hè? Ja. Zou het in de Lietserenddwarpen kennen? Nou, een part wel. Want het is vanzelfs wel de bedoeling dat er in Lietserenddwarpen echt dingen blijven. En de multifunctionele centra die hier en daar opkomen. Er zit soms ook al eerste lijn in, hè? Fysiotherapeuten of huisartsen die komen daarin. Er kan een part van die vitaliteitspleinen en dergelijke kinderen in de Lietserenddwarpen. Maar voor zijn echt anderhalve lijn tussen een ziekenhuis en een huisdokter in. Dat is meer, ja precies, nou, ik laat je er ook aan. Ja. Dat is meer voor de gruttere kern. Ja. Hey, en waarom is het nou goed dat dit project in Friesland is? Nou, Friesland die vergriezen het wat harder dan de rest van Holland. En wij hebben echt te maken met ontgroening, dus we worden echt minder binnen. Maar in Friesland zijn de meeste oudere mensen van heel Nederland? Nou ja, van heel Nederland wil ik net zeggen, want ik geloof dat Grijns ook heel grijs is. Ja, die is behoorlijk mooi. Ja, precies. Maar het gaat wel harder als het gemiddelde. En dan mag wel op kleerwijze zelfs. En dan kan het ook een kans wijzen om zo'n oud te worden, dan hoeft het net direct een probleem te wijzen. Nee, dus eigenlijk hoe we het interview begonnen, het is het ei van Columbus. Zo zou ze het zeggen kennen. Oké, nou, tegen dank voor die komst naar de studio. Dit wie bient. Morgen ben we op bezoek bij Riens Gratema. En vandaag nog een hele gezellige jong dag.